Harry Willem en al oren. Ik ben nu een week onderwijs en ik zit hier nu in het lietse plakje Ketroep in Denemarken. Daar zal ik even een week verblijven bij Freun, want ik ben ook uitgenodigd voor een zogenaamde confirmation op aankomende snijn. Dat is zogenaamde beliedenis, is maar al gebeurt dat hier een beetje in Denemarken al wat oors als we dat dan in Nederland wen binnen. Dus je wat groter uitpakt en wat meer feestelijkheden, is maar en wat minder religieus. Dus zodoende bleef ik hier een week. Ik ga dus ook al jaren hier in Denemarken zitten, dus daar ben ik zelfs wat kunde die ik dan graag opziekje wil. Nou, dan ben je verder nog wat dingetjes die ik hier dwaal. Ik maak neem wat 1 of 2 dingetjes uit, een winkeltje boel en even maar de fietsen ondergaan en zulke soort dingen. Dus daar ga ik daar mooi even tijd voor. Dus het is super even een beetje vakantie. Ik ga een mooie week achter de rij. Ik ga wel aardig zinneskin horen. Ik ga vooral het begin in Duitsland, in Noord-Duitsland, ga ik vooral wel aardig van de wien horen. Dus dat giet zo best eens wat. Ik voor het eerste wildkamperen heb ik eens even bezocht. Dus dat wil ik wel. Al is het wel eens even ziekje om een plakje zelfs. Maar dan bestaat er gewoon een beetje leren dat je daar wat ondervinding krijgt van hey, hier mag wijzen of daar mag wijzen, maar verder voldoet het me goed. Wat dat onbelangrijk. Al mag ik wel zeggen dat benamen de tweede nacht weer dat. En daarna is binnen de nacht wel vrij wat koud, omdat ik, er is vrij wat nachtfrost. Dus dan lees ik wel eens even wat koud, omdat ik er eigenlijk net heel dol op rekken had. Het is misschien een beetje naïef, wat dat onbelangrijk. Ik dacht van nou, dan ga je de meid wat in, dus dan wordt het weer wat mooier waar. Maar dus ik ben er net heel dol op kleer qua klingen en zo wat. Mag ik zeggen dat ik een beetje meer rekken hier op mijn sleepzak, dat wat warmer wijzen zo, dus dat valt me een beetje aan. Maar waar. Hoe liep je het wel? Ik liep je nog altijd verkouden week al wat, dus wat dat onbelangrijk valt het al je wat daar. En ik zit hier dus nou even een week in een huis, kijk ik in een huis sliepen, dus dan hoop ik dat ik, wanneer ik naar je week voortga, dat het dan wat warmer is en anders dan maak ik maar een harde een keepje of zo wat, om je dan op die manier warm te houden. Dus dan mag ik maar dom bij wat improviseren. Dat is toch een beetje het idee van de reis, dat je het, zo onzien en komen letters dat het komt en daarop op inspringen of zelfs. Maar maar verder hartstikke mooi. Ik ga dus even in Kiel en West bij jaren vreugden, omdat ik daar ook hier studeren heb. Dus het is al hier nog wat bekend terrein. Dus ik zit er eigenlijk wel heel bot uit om de nijweke mandje moet ik dan eigenlijk afzetten. Om dan maar de veerboot naar Zweden. En dan, van mijn gevoel begint het dan echt pas. Omdat ik dan op onbekend terrein kom. Dit ga ik al hier wel vaker doen. Ik ga vaker naar Denemarken fietsen. Dus dat paard wie al wel bekend. Dus dan krijg je het echte werkzamen. Dus dat is ook wel oza uit. Maar ik vind het wel lekker om even een weekje te bekomen. Omdat ik het al wel even een beetje inkomen maat werk qua fietsen. Ik ga wat minder traind. Als ook eigenlijk wel, wonen hier. Waar wel misschien wel matten hier. Dus ik kan nou even een weekje bekomen. En zo, dus dat is wel even hoffelijk. Dus zo de aan wat. Dus ik, ik zit hier dus een week. Dus ik denk dat ik dan misschien aan 2 weken weer even een bericht stuur. Want dan ben ik al een week in Zweden. Dus dan ga ik denk ik wat meer te vertellen. Willem, bedankt. Succes met de show verder. En wie jij al in weg.